Er zijn ook nog van die kleine zwarte beestjes. Hoe heten die ook alweer? Ik weet het. Ja. Mieren. Mieren, heel goed. Maar die moeten ook een huisje hebben. Ja, snap ik. Oh, maar de slak heeft al een huisje. Procee wint het Ekkie Nijlon en had de activiteit zelfs betocht. We hebben verschillende putjes, Joet. We hebben de afdeling zagerij. Ja, we binnen ontzagen, houtjes ontzagen op maat en die moeten erin gezet worden. En die zullen spiekeren en hammeren en dan wordt er een beetje inzet. Nou, en uiteindelijk als het helemaal vol zit, dan gaat het dicht. En dan kunnen de insectjes erin kroepen. En zijn kasteel bouwen is nog een hele put. Deze wil niet zo goed, hè? Nou, het is een beetje een spijkertje. Ja, gek spijkertje. Nou, kijk, deze hamer die werkte beter dan die kleine. Want nu zit hij er wel in en anders blijft hij er helemaal op dezelfde lengte. Gewoon naar de slaan. De bedoeling van de workshop Joert is om bij hen die net op vakantie kennen toch een leuke activiteit aan. Ondertussen zelfs kon ik wel wat in worden. Het doel, ja, dat insecten uiteindelijk ook een hoeske gaan hier in de week. We hebben een plekje. Heel mooi! Precies achter het boompje.